1600 kinderen van basisscholen uit de regio zijn deze week uitgenodigd voor het evenement Lest We Forget. In een prachtig stuk bos tussen Venray en Overloon wordt de schoolkinderen op een educatieve manier verteld over wat zich in de Tweede Wereldoorlog in dit bos afspeelde. De boodschap is helder. Het belang vooral van Lest We Forget is dat wij de kinderen kennis laten nemen met wat er in de jaren 40, 45 gebeurd is. En omdat we dat dan niet meer moeten vergeten. Oorlog is slecht, het is nog overal in de wereld dagelijks, maar het is niet goed. Hoe pikken de kinderen het op? Ze zijn volgens mij heel geïnteresseerd. Ja, ze zijn altijd enthousiast. Natuurlijk het ritje in de Dodge hier naartoe, dat vinden ze geweldig. Soms schreeuwen ze om te schreeuwen, vooral de grietjes. Maar het is gewoon fijn, een hele ervaring voor hun om met zo'n oud voertuig mee te mogen rijden. Het is de 7e editie van Lest We Forget, een tweejaarlijks evenement. Het lijkt dit jaar de meest succesvolle te worden. We hebben dit jaar het maximum van 1600 op de kop af schoolkinderen. Het meest wat we ooit gehad hebben was 1250, dus het is een hele uitdaging nu om met 1600 kinderen te werken. We komen uit de verre regio tot Nijmegen toe zelfs en tot Helmond toe, tot Venlo toe. En we hebben voor het eerst scholen af moeten zeggen dat we vol zaten. Basisschool De Keg uit Venray bezocht maandagmorgen met 91 kinderen uit de bovenbouw het kamp in de Venrayse bossen. De school is deze week gestart met het project Tweede Wereldoorlog. Het project bestaat uit een scala aan activiteiten. Onder andere gaan we hier Lest We Forget bezoeken. En vanuit de kinderen komen meerdere vragen waar het project vorm door krijgt. En inhoudelijk, wat doen jullie precies? Grotendeels komt dat vanuit de kinderen. Zelf willen we natuurlijk wel een beetje sturen, dus onder andere dit kampement bezoeken. We gaan nog naar het Oorlogsmuseum om daar ook informatie te vergaren. En voor de rest is het echt in de stamgroep gaan we de kinderen aan het woord laten met wat zij willen leren over de Tweede Wereldoorlog. Hoewel de Tweede Wereldoorlog alweer meer dan 70 jaar geleden plaatsvond, onderstreept ook De Keg het belang om de kinderen mee te geven hoe belangrijk de bevrijding van Nederland is geweest. Ja, maar het hoort toch bij het Nederland. Onze historie hoort er, ja, het hoort gewoon bij ons. Het is onze cultuur van vroeger uit, noem het maar op. Willen we de kinderen ook meegeven. En dat zoiets vreselijks als een wereldoorlog nooit meer mag gebeuren. Dat hopen we. Gaan we ook vanuit natuurlijk, maar ja, het is wel iets wat gewoon ook door de wereld heen nog steeds wel gebeurt. Gelukkig niet in Nederland. Maar... Hoe reageren de kinderen op het hele project? Nou ja, we zijn vandaag gestart. Afgelopen vrijdag hebben we een hele kleine opening gehad. De kinderen waren eigenlijk heel rustig en dat ze echt zoiets hadden van, oh ja, dat is ook gebeurd. Ze wisten er wel al heel veel van. Maar ook heel nieuwsgierig naar de rest. Hoe is het dan gegaan? Meneer, mag ik op de motor gaan zitten? De kinderen stelden volop vragen en mochten zelfs een kijkje in de keuken nemen en een hapje eten. Of het lekker was? Hete bliksem. En wat is dat? Eigenlijk gewoon een worteltje stampot. En was het een beetje lekker? Ik vond het van wel. En wat vond jij ervan? Ook. Ik vond het ook lekker. Een beetje. Een beetje, heb je niet veel gegeten? Nee. Heb je zeker gezond ontbeten eerst vanmorgen? Ja. Je opschept moet je opeten, zei mijn moeder ook altijd. Ja, maar aan deze kant, wat vonden jullie ervan? Was het lekker? Een beetje. Ik hoor geen echte enthousiaste geluiden. Wie vond het echt lekker? Ja. Was lekker. Ja. Krijg je het thuis ook wel eens? Nee, bijna nooit. Ja, dat zou je wel willen. Ja, heel erg. Op zaterdag 29 en zondag 30 september is het evenement toegankelijk voor het publiek. Op beide dagen is het terrein dan open van 10 tot 17 uur. En komend weekend is er een toetje. Komend weekend dan willen we graag aan de ouders van de kinderen, maar aan iedereen die belangstellend is, laten zien wat wij hier doen. En om kennis te laten nemen van onze hobby. Ja, was het een beetje eng? Nee. Nee? Nee. Was het zwaar? Nee. Wat vond je ervan? Vond je het moeilijk? Nee. Zeg eens wat meer als een nee. Nou ja, hij hield mij vast. Daarom was het niet zo heel moeilijk. Want hij zei wat ik moest doen, dus dan doe ik dat. Aan kamertjes en dat zitten allemaal
touwtjes in.